Hoe lang zit je dan in de make-up stoel voordat je op set mag? Ik zit denk ik, we staan eerst drie kwartier zo, denk ik. En dan daarna nog even naar Mimi en Dick, dus bij haar make-up. Dus binnen een uurtje ben ik wel klaar. Maar dit het langst. Hoe haal je dit er aan het eind van de dag weer af dan? Nou ja, dat is echt met twee man staan voor de boenen. dus als ik thuis kom, dan ruikt alles ook naar een soort hele zoete alcohollucht. Een beetje een soort 16-jarig feestje, zeg maar. Doet dat geen pijn? Oh, nee. Gewoon even goed diep in- en uitademen. Als je bijvoorbeeld morgen weer moet filmen, kan het dan op blijven zitten? Of moet je... Nee, het is sowieso altijd maar één dag. Dus echt aan het eind van de dag moet je af en dan de volgende dag weer opnieuw. Mm-hmm. En ja, het komt heel soms voor dat er dan net een stukje even wat ingeplukt moet worden. Maar dat is echt dan pas aan het eind van de dag. Maar eigenlijk is dat bijna net. Nou, het ziet er in ieder geval heel stoer uit. Ja, dat wel, hè. Gaan we het wel gebruiken. Heb je die in de Nieuwstraat laten zetten? Ja, klopt. Als je dat ziet, joh. Ja, ik heb er ook een van hem. Ah, fijn. Mooi. Thanks. Hij is wel mooi gezet. Thanks. Hij is hartstikke mooi gezet. Erik, jij doet de special effects voor Oogappels. En is het leuk om de special effects van Oogappels te doen? Ja, eigenlijk is het niet zo gecompliceerd. Dus het was even een dingetje om die tattoo helemaal aansluitend te krijgen. Maar over het algemeen, als ik kijk naar de werkzaamheden die ik verricht, is het niet, zeg maar, heel gecompliceerd. Maak je die tatoeages, maak je dat zelf? Ja, dus wat we hebben gedaan is een soort malletje gemaakt van Bob's arm. Zodat we de vorm helemaal goed hebben. En daar heb ik dus het ontwerp omheen gemaakt, zodat het perfect op maat is. En ben je dan lang bezig met voorbereidingen voor special effects? Niet misschien alleen Bob, maar in het algemeen? Ja, dat is super uiteenlopend. Ik kan, zoals met deze tatoeage, denk ik dat ik een dag aan het tekenen ben geweest. Maar ik heb ook soms met projecten dat ik gewoon 3-4 maanden voorbereidingstijd heb. Dus het is echt maar net aan, ja, wat moet je bouwen? Heel cool. Het klinkt echt als een hele coole baan waarin je elke keer iets anders moet doen. Vind je dat je de allerleukste baan ter wereld hebt? De allerleukste baan ter wereld, dat weet ik niet, maar ik heb heel veel plezier in wat ik doe. Doe je dan alles zelf, want het lijkt me heel veel werk, alles wat je net hebt opgenoemd. Heb je dan een soort van assistententeam? Ik heb het bedrijf samen met mijn vader, van wie ik het ook heb geleerd. En voor de rest, afhankelijk op projectbasis, werken we met freelancers. Dus dan kan dat team uit 5 man bestaan of soms uit 10. Maar dat ligt eraan hoe groot is de klus en wat is het budget uiteraard. Hoeveel films en series doe je ongeveer in een jaar? 10, 20? Ja, ja, geen idee. Veel. En kijk, het verschilt ook heel. Hè. Soms bellen ze voor een serie en hebben ze een klein tatoeagetje en wat bloed of een paar kogelwondjes nodig. En de andere keer moet je echt daadwerkelijk op de set special make-up aanbrengen. Dus het varieert heel erg.